De laatste jaren zijn de speciaalbieren in opkomst. Afgelopen zomer werd het Kessels Blondje geïntroduceerd. Een lokaal biertje dat door de Kesselse inwoners op de markt is gebracht. Staat Peel & Maas te wachten op een eigen lokaal biertje? Ja, het loopt heel erg goed. We merken gewoon dat we een heel divers aantal gasten hebben. Van toerist tot de locals, tot zakelijke gasten die van internationaal komen. Dat mensen het gewoon heel erg leuk vinden om echt een lokaal biertje te kunnen drinken. Ja. Mensen vinden het sowieso leuk om te proberen eerste keer, maar ze komen er ook op terug. Dus dat vind ik ook heel belangrijk, dat het bier ook lekker gevonden wordt. Absoluut. Ieder biertje is weer een toevoeging. Het speciaal bierassortiment is gewoon de laatste jaren booming. Dus een leuk lokaal initiatief is zeker welkom. Ja. We werken niet alleen met het bier van Kessels als streekproduct. We proberen meerdere samenwerkingen te zoeken. Dus vandaar dat we ook zeker open stonden voor het toevoegen van de bier van de Kessel. Ja. Ja, het is wel gelukt, denk ik. Er is veel aandacht aan besteed. Niet alleen binnen het dorp, maar ook buiten het dorp. We krijgen aanvragen vanuit Balo, Panningen. We zijn nu ook te koop bij zelfs in Heidhuizen. En ook zelfs de Limburger heeft er 2 mooie reportages aan gewijd. Ja, we zijn eigenlijk wel dik tevreden. De speciaal bieren die lopen natuurlijk al langer goed, maar het is wel een grote vraag, een grote afzet van mijn totale omzet, zeg maar. Dus daar komen echt speciaal mensen voor de speciaal bier. Wordt als een heel fris biertje ervaren, echt een zomers biertje ook. Dus we gaan heel erg afwachten of die straks in het najaar ook het zo goed gaat doen. Maar daarvoor hebben we straks natuurlijk wellicht een heel mooi alternatief in ons assortiment. Een blond, dat is ook echt een zomersbier. Iedereen associeert dat met de zomer. Dat horen we ook heel veel terug. En we hoorden ook veel terug van, god, ja, maar wat doen jullie in de winter? En het blond was zo goed bevallen, dus we zijn met de microbrouwer uit België, Gert Keunen, zijn we weer rond de tafel gaan zitten van, god, wat kun je voor ons betekenen? Wat betreft misschien een triple of een bruin of een ander soort bier, meer een winterbier. Nou, Gert Keunen, daar zijn we samen mee rond de tafel gaan zitten, zoals ik zeg. En die heeft een biertje ontwikkeld, zijn we gaan proeven. We zijn natuurlijk ook gaan luisteren naar wat wil de markt. We hebben een bepaalde doelgroep en die willen we graag aanspreken. Dat hebben we ook weer verwoord richting Gert Keunen. Nou, die is aan de slag gegaan voor ons. We zijn gaan proeven. We hebben het bier van Gert Keunen naast een aantal andere triples gezet. Want het betreft nu dus een triple. We zijn blind gaan proeven. We hebben dus weer een leuke avond ervan gemaakt. En wat schetst onze verbazing? Het bier van Gert Keunen, dat kwam eigenlijk als beste uit de test van 10. En toen hebben we elkaar aangekeken en toen hebben we gezegd van, hé, wacht eens even. Daar moeten we dus verder mee. En vandaar dat we nu dus binnenkort komen met een triple. Het trippelbier, ja, dat is net binnen. Ze zijn al enthousiast, de mensen die er heel erg snel bij zijn. Die zijn ook al geweest en die gaan het uitproberen. Daar hopen we hetzelfde. We verwachten hetzelfde dan de blondbieren eigenlijk wel. Dus het gaat, we zijn er heel blij mee dat we het hebben. Ja, het heeft wel een uitgesproken mening. Het is een lekker pittig biertje, vind ik. Dus een lekkere bite erin. Dus het heeft zeker zijn eigen karakter, ja. We hebben ook de Kesselse kusjes en voor ons kantoor is dat natuurlijk helemaal goed om zo'n product in de winkel te hebben. Hè. We maken er ook leuke cadeautjes van voor mensen die hier in Kessel een cadeautje aan iemand willen geven of zo. Dus daar maken we er een leuk cadeautje van. Een flesje bier, een glaasje erbij, de Kesselse kusjes, een potje honing enzovoort. Dus voor onze winkel is dat prima. En ik vind het heel goed, ik vind het een heel fijn initiatief van de mensen uit Kessel die dat initiatief genomen hebben om dat bier te laten ontwikkelen. Dat het inderdaad zo ver gekomen is dat we 2 heerlijke biertjes hebben. Wellicht volgend jaar misschien nog een ander biertje bij. We horen ook wel terug van afnemers van, hey, het is leuk, een lokaal bier. Maar het is nog des te leuker als ze in de winkel of in het restaurant of in een café het Kesselbier naast een ander Kesselbiertje kunnen zetten. Nou, het blond is er al. Dus ja, we hebben dan nu een tweede, Kessel Triple. De uitstraling van het etiket is hetzelfde. Ander kleurtje natuurlijk, andere naam. Maar men vindt het wel leuk dat er dus meerdere van hetzelfde merk te verkrijgen zijn. De Kesselse gemeenschap vindt het prachtig. Allemaal die biertjes en allemaal die eigen producten, dat is echt wel heel erg goed gelanceerd en heel erg goed terechtgekomen bij de Kesselse mensen.
Het heeft net wat meer smaak. Ik hou persoonlijk niet zo van koolzuur in mijn bier. Die vind ik bij het blonde bier dat best wel heftig aanwezig. Terwijl bij de triple is dat wat minder en komen ook andere smaken beter tot zijn recht. En ik als bierliefhebber kan dat enorm waarderen als een biertje echt lekker in balans is. Ja. Pelemaas wordt alleen maar rijker met deze initiatiefnemers. Paul en Pim en Theo. En ja, ik vind, we zijn een soort warenhuis van met een Pelemaas. En we doen, iedereen doet wat aan het Pelemaasgevoel. En ja, ik vind het gewoon fantastisch. Ja, ja. Het is ook een stukje trots, hè? Het is ook een stukje Kesselse trots wat je dan toch wil laten zien naar de gasten ook. Dat je dat gewoon als Kessels ondernemer gewoon in huis hebt. Het is ook echt een lekker biertje. Het is net alsof een engeltje je over de tong piest. Echt waar.